voorsprong voor de gele trui loopt op naar 5 seconden. Samuel Gunning 5 seconden op dit moment aan de leiding. The rider in the breakaway, Samuel Gunning, the wearer of the yellow jersey, has a gap of 5 seconds at this moment. The rider with the number 134 has a gap of 5 seconds on the other riders in the breakaway. Het worden 7 tellen voor Samuel Gunning. 7 seconds at this moment. The gap between Samuel Gunning and the other riders in the breakaway. Gunning is still in the lead. 7 seconds is the gap at this moment. Gaat richting het rode vod. We are in the final K of this second stage with Samuel Gunning at this moment. 7 seconds in the lead. Peloton komt op 1 minuut en 8 seconden achter de leider in de wedstrijd op dit moment. We gaan de podiummannen zoeken bij die 10 leiders. Maar 1 man dus daarvoor, Samuel Gunning. De leider in het individueel klassement na de etappe van gisteren gaat inmiddels richting de 12 seconden voorsprong. 12 seconds is the time gap at this moment for the rider in the breakaway. The yellow jersey of Samuel Gunning in the lead. 12 seconds. ...134, Samuel Gunning inderdaad, 12 seconden, meldt nog een keer radiotoeren met een ander timingspuntje dat wordt gegeven. Zit er dus in die finale van deze tweede etappe. Hij zit dus onderaan de klimmen zometeen, op weg naar mogelijk een 1 op 1. Gisteren won hij de tijdrit, pakte daar bij het geel en de leiding in het individueel klassement. Vandaag de tweede etappe, maakte met nog 2 rollen te rijden op een gegeven moment de oversteek richting de kopgroep van 9. Het werden uiteindelijk 12 rijders en daar met nog 2 kilometer te rijden sprong hij weg. Samuel Gunning in de gele leiderstrui. De man uit de combiploeg van Westland Wilgeruit en BPGA op weg naar dat lastige venijnige klimmetje hier richting de finishlijn. Daar gaan we hem krijgen en daar mag u de handje op elkaar gaan brengen voor de man die goede zaken doet. Hier in de tweede etappe van de Junior Wapenstrijd Challenge. Hier is Samuel Gunning. Jawel, hij pakt een mooie overwinning voor deze tweede etappe. Doet gisteren nog eens dunnetjes over. En dan gaan we kijken naar de sprint voor de rest van de mannen. De sprint vanaf plaats 2 in de wedstrijd. Sprint vanaf de second place in de race. De sprint wordt gewonnen daar door nummer 112. We denken daar Hinno Jonathan Nielsen. Inderdaad voor plaats 2. En ik dacht daar Moritz Maus gezien te hebben als de nummer 3. Ik zeg het nu allemaal officieus. Hier ook de binnenkomst van de nummer 142, betekent eerder genoemde Freek de Kok. Weet in ieder geval wel zeker dat hij zich mag gaan melden straks voor de bolletjesstrijd. Samuel Gunning dus voor Hinno Jonathan Nielsen volgt daar op 12 seconden en Moritz Maus maakt het podium van deze tweede etappe compleet. Hier komen de mannen die het hebben geprobeerd, die moesten lossen, onder andere hier Fraser Oogtel. Namens de formatie van Cannibal mag hij victorious. Hij komt hier nog eens over de streep op een kleine 40-tal seconden. Met deze wiel ook Cyril Hoogwerf namens de GSC Jan van Arkel. Het peloton is in de laatste klim. We gaan daar kijken naar de bocht, want daar komt de sprint van de peloton volgens mij vanaf plaatsje 13. En had ik zo even gekeken. Gaan we kijken naar de sprint van de peloton. Daar volgens mij dat was daar dacht ik... De komst van het peloton dus, daar zagen we onder andere Ashley Barry voorin zitten. Komen we op een half minuut achter de winnaar dus Samuel Gunning.
in de strijd voor de witte trui. Want ja, daar zat niet bij inderdaad in de aanval. De drager van die witte trui met deze aanvang van de tweede etappe had de boot daar gemist inderdaad. En dat betekent dus dat we op zoek moeten naar een nieuwe leider in dat triomfklassement. Wiersma dus leek daar lang op het publiek te maken. Maar hij moest dus het peloton laten gaan. Gaan we kijken naar de gele trui. Daar is het inderdaad de etappewinnaar. Jawel, Samuel Gunning voor het geel, maar ook voor het groen. Met de sprint die hij dus wist te winnen, pakte daar ook weer 5 puntjes voor het sprintklassement, als ook nog de 6 bonusseconden. Bolterrein, daar in het klassement is voor de eerder op de streek te komen. Namens het Goudemond Parkhotel mag hij zich straks ook gaan melden voor de ceremonie protocolair. En ik zei het al, we kijken nog even naar het klassement voor de beste eerstejaars junior. We kijken nog even naar het klassement van de witte trui. So we are still waiting on the broom wagon to finish, passing the finish line for the second stage. We wachten altijd op de bezemwagen die binnenkomt hier op de finishlijn. Dit allemaal dus gewonnen door Samuel Gunning. Doet de goede zaken in de strijd, omdat geel blijft dus stevig aan de leiding voor de gele trui na 2 etappes. Pakt Ampassa ook de groene sprinttrui mee door de winst in deze tweede etappe en dus de 5 punten op de meet.
niet de tegenovergestelde richting naar beneden te rijden. We wachten nog op de binnenkomst van de Bezenwagen. De randen zijn de renners op weg richting de arrivé. Boomwagon is in de final 400 meters op this second stage. Deze wagen in de laatste 400 meter van deze tweede etappe. So still waiting for the Boomwagon. Attention, not riding in the opposite position. Downhill, please. Attention, riders. Still waiting for the Boomwagon. Wachten altijd op de Bezenwagen, dus oplet ook met het naar beneden rijden. Daar krijgen we zicht op de Bezenwagen en nog wat coureurs, dus bijna alles binnen. Boomwagon, daar gaan we het volledige klassement op maken en hebben straks de ceremonie protocolaire binnen hier bij het Waterslei. Hier de binnenkomsten van de Bezenwagen met een van de mannen namens District Zuid. Hier de binnenkomst van Levi van Dijk.